saw me standing alone without a dream in my heart, without a love of my own. Blue moon, you knew just what I was there for. You heard me saying a prayer for someone I really could care for. Ik ben Kees Speetam, afkomstig uit Noord-Holland, Assen-Delft. Dus een beetje import-Fries. Ik ben hier vanaf het begin. Dat is 20 jaar geleden ben ik hier begonnen. We zijn in de Lindenhof, in een café hier in de Hoofdstraat zijn we met 8 leden begonnen. Toen hebben ze de stoute schoenen aangetrokken en toch de sprong gewaagd om voor onszelf hier in deze oude drukkerij je ziet het, een prachtig gebouw neer te zetten. Prachtige accommodatie. En nou ja, dat is mijn tweede kindje, zeg maar. Zo, wat scheelt het? Ja. Een haartje. Ik heb hier alles in gedaan. Je hebt in het bestuur gezeten. Ik zit in de schoonmaakploeg. Ik doe de wasserij dan ook nog. Ik ben wedstrijdleider. Ik organiseer een Libre-toernooi elk jaar en een 3-banden-toernooi. Ja, ik doe alles hier in deze club. Noteren, 3. Jammer hoor. Ik ben nu alleen, ik ben weduwnaar. Mijn vrouw is 7 jaar geleden overleden, dus ik heb alle tijd. En dit is mijn tweede huis eigenlijk. Ik heb zo weinig energiekosten dat ik zit hier meer dan thuis. Dus je krijgt geld toe als je thuis bent? Ja, inderdaad. Ik ben heel weinig thuis, want als ik hier niet ben, dan zit ik wel in een weekend. Elk weekend is er wel of een finale, ga ik daar kijken. Of ik doe mee aan een toernooi. Mag graag met een toernooi meedoen. En zodoende ben ik in wezen altijd weg. The only one my arms will ever hold. I heard somebody whisper, please adore me. Ik ga door tot mijn 90ste. Tenminste, als ik het mag beleven. Nee, maar dat is net hoe je dat lichamelijk aan kan. Ik bedoel, ik kan nu alles nog doen, maar wanneer jij begint te biffelen en dergelijke, dan heb je helemaal geen zin meer om te gaan biljarten. Nee, dan ga je wat anders doen.